Wie zou er als eerste Six Toys gebruiken? Oh! Wij zien het dus allebei wel rond. Ik ben helemaal fan. Ik vind het deze bijna echt één leuk ding om naar te kijken. Kijk dit! Is het ooit gebeurd? Miljonair geworden. Superleuk dat je kijkt naar een nieuwe video van mij. En ik ben vandaag samen met Kelly. En wij hebben een hele leuke video voor jullie in petto. We gaan hele spannende vragen beantwoorden samen. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb geen flauw idee wat de vragen zijn. Kelly heeft ze gemaakt. Maar het belooft nogal spannend te worden. En op elke vraag gaan we antwoorden wie er als eerste dat dus zou doen. We hebben een bordje bij ons met onze namen erop. Ja, jullie gaan het zien. Het zou trouwens ook kunnen zijn dat je het eerste gedeelte van deze video al op Kelly haar kanaal hebt gezien. Het Kelly Caresse. Ik zal de link daarvan hier onderaan in de beschrijving zetten. En de video, als dat lukt, even een soort van in beeld brengen. Of het linkje in ieder geval daarvan. Kijk ook zeker die aflevering, want het belooft spannend te worden. Oké, daar gaan we. Ben je klaar voor? Mm-hmm. Okay. We gaan beginnen met vraag 1. Het idee is dus dat een van ons steeds een van de vragen uit de box pakt. We weten allebei dus niet wat erop staat. Want Kelly heeft ze dan geprint, maar niet echt helemaal bekeken. En dan gaan we van elkaar vertellen wie we denken dat diegene het eerste zou doen. Dus daar gaan we. Ja? Klaar? Oké, de eerste vraag. Wie zet zichzelf het snelst voor gek? Oh, dat vind ik een hele moeilijke. Ah, ik kies elkaar! Ja, maar ik moet heel eerlijk zeggen, ik denk dat wij allebei niet echt van die types zijn die zich heel snel echt voor gek zetten. En ik denk dat wij allebei, als we onszelf voor gek zetten, dat het dan eerder is van oeps, stoorlijkheidsfoutje of oeps, gênant, in die trant. Ja. Maar ja, volgens mij zijn we allebei niet zo impulsief of zo dat we ons echt voor gek snel zetten, toch? Nee. Of wel. Wie zou als eerst een crimineel trouwen? Oh, een crimineel trouwen? Je moet een keuze maken. Oké, 3, 2, 1. Ja, ja. Daar zouden we dan niet door hebben. Nee, ik denk het. Ik moet zeggen dat ik bij mezelf dacht, nee, nooit, maar bij jou eigenlijk ook. Want ik dacht, dat is toch jou? Dat dacht jij dus ook. Hoef ik het zelf niet te doen. Ja. Oké, een tromgeroffeltje. Wie zou als eerste naar buiten gaan zonder je haar te hebben gedaan? Oh, 3, 2. Ja, klopt, want ik doe mijn haar eigenlijk nooit. Dus ja, ja dat wist ik inderdaad van jou. En ik zou ook wel zonder gaan, maar ik vind het wel fijn om er iets aan te doen. Ja. Dus dat doe ik eigenlijk elke dag wel. Ja. Ja, dus we hebben gelijk. Ja, nee, ja, ik doe er nooit echt iets aan behalve staart of zo maken. Maar dat is niet echt je haar doen. Nee. Oké, een koffietje. Ja, het wordt al koud. Ja, ik heb volgens mij bijna opwijzen. Maar wij moeders zijn al wel gewend om koud koffie te drinken. Ja, ik heb het niet zo heel vaak, weet je dat? Ja, ik denk gewoon dat mijn koffie vind ik altijd zo belangrijk dat ik hem gewoon drink of zo. Oh ja. Ja. Ik zet hem dan ergens neer en dan vergeet ik hem. Oh ja. Maar dan drink ik hem gewoon koud. Ja, kan ook. Koffie is koffie. Wie zou het eerst verliefd worden op een leraar? Oh, 3, 2, 1. Oh! Wij zien het dus allebei wel voor ons. Ik zie het al helemaal voor me inderdaad, als je dan een... Ja, ben ik vroeger verliefd geweest op een leraar? Ik had vroeger trouwens wel een knappe gymleraar. Op de middelbare school. Het was best wel een leuke man. Ja, ja. Dus ik was niet verliefd denk ik, maar ik vond hem wel best wel leuk. Hadden wij ook. Het is wel een beetje heel cliché eigenlijk. Ja, ja. Dus dan kunnen we allebei wel verliefd worden op een leraar. Eens even kijken of we nog wat lekkers kunnen pakken. Wat is jouw favoriete gezonde snack? Van wat hier ligt? Even een side note. We hebben dus net gegeten. Dus ik zit nog een beetje vol, daarom eten we ook niet zoveel, hè? Nee. maar de kinderen komen daar thuis, dus die gaan aan. Dus het zal waarschijnlijk. We hebben ze stiekem een beetje omgekocht. Ja. We hebben gezegd dat ze nu lief zijn bij Yannick, mijn man.
dan krijg je sneller wat. Ja. Dus als we nog zelf iets willen, dan moeten we nu doortasten. Ja. Lekker. Lekker. Ik vind die amandelen zonder jasje vind ik het lekkerst. Oh ja, amandelen vind ik ook lekker. Nou, ik ga er een pakken. Ook mijn kaartje erbij halen. Oh. Ik moet daar lachen. Want ze meiden die zeggen nu ineens overal. Oh-oh. Of is dat iets van dan in mijn hoofd heb je dan. Oh-oh. Ja. Oké. Wie zou als eerste aan Temptation Island meedoen? Als verleider dan? Of? Nee, koppel. Want wij hebben alle tijd als koppel. Koppel, ja. Okay. Oh, hilarisch. Oh. Ja. Oké, okay, wie zou als eerste meedoen als koppel aan Temptation Island? Oké. Okay. 3, 2, 1. Ja, Temptation Island. Ja, ze zijn fan van. Fan van het programma. Ja, ik ben helemaal fan. Ik vind Temptation Island echt een van de leukste dingen om naar te kijken. Ja, hoe heerlijk. Goh, het gaat lekker nergens over. Het, heerlijk lekker op de bank kijken. Ja, sorry, ik vind het echt een soort van. Ja, guilty pleasure. Ja. Dat is het ook echt. En ik zou er zo aan meedoen. Ik maar, zie het jullie zo doen. Ja, toch? Ja. Ik zie het zo gebeuren. Alleen, maar kom dan als jullie wel weer samen gewoon veilig thuis. Ja, precies. Nee, ja, ik denk. Oké, okay, eerlijk, in werkelijkheid zou ik er niet aan meedoen. Want volgens mij maakt het echt alles kapot wat je lief is. Ja. Maar als ik een relatie zou hebben. Wij zouden samen als presentatrices heen moeten. Oh, ja, leuk. Dus Monica, als je toevallig naar onze vlog kijkt. Als je nog twee Brabants dozen. Ja. Een Brabants accentje. Jullie mogen allemaal een mail sturen. Ja, ja, ja. En dan zou je ons kunnen opgeven. Ja, leuk. Ja. Okay, nou, ik. Wie? Oh, dit is ook echt een hele juicy vraag. Wie zou er als eerste Six Toys gebruiken? Oké, okay, 3, 2, 1. Ja! Nou, ik denk dat ze het bij mij wel weten, want ik heb er al een keer wat over verteld in een video. Ja. Dus daarom heb ik mezelf gezegd. Ja, ik heb ook jou gezegd, omdat. Ja, ik heb het gezien, de video, dus. Wie weet, de video van Kimberly naar Six Toys. Ja, dat was er eentje. Maar ja. Wie weet, haal ik ook inspiratie uit. Ja, precies. Dus ja, inderdaad. Ja, voor nu zeg ik het dus ook gewoon volmondig. Heel veilig, heel veilig. Ja. Oké. Okay. Wie zou als eerste miljonair worden? 3, 2, 1. Ik keek wel eerst naar jou wat jij zou zeggen. Ja, ja. Wie zou als eerste miljonair worden? Ja, ik hoop het. Ja, nou, ik zou het ook wel willen. Ja, ik zou het jou ook kunnen. Dus ja, ik zou het allebei kunnen doen in dit geval. Wie weet worden we dat van allebei. Misschien worden we het allebei wel, of niet? Ja. Ja. Wie weet. Oké, okay, dankjewel voor het kijken naar deze video. Want ja, dit was hem weer. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat ons vooral even weten wat je ervan vond. En of je het leuk zou vinden om vaker dit soort video's van ons te zien. Mocht je het dus nog niet hebben gedaan, kijk dan zeker naar deel 1 van deze video op Kelly haar kanaal. En ik zal hem dus eventjes hieronder linken. Voor nu, dankjewel voor het kijken. En ik zie jullie de volgende keer weer. Doei!